Ja, we gaan weer vrolijk door. Ja, dames en heren, als derde hier te gast vanavond aan tafel Erik Arts. Erik, je bent mede-eigenaar van Martin Cuypers BV, dat zeg ik toch goed? Dat zeg je goed, ja, klopt. Kun je in het kort even uitleggen, wat doet Martin Cuypers BV? Nou, wij zitten in Venray op Keizersveld langs de A73 en wij verzorgen voor onze bedrijfsmatige klanten kantoorartikelen, kantoormachines en kantoor- en projectinrichtingen. Dat zijn dus eigenlijk 3 takken waar jullie je op richten. Die laatste tak, kantoorinrichting, daar wil ik het even iets uitgebreider met je over hebben. Want er zijn nieuwe ontwikkelingen, heb ik van je begrepen. Kun je daar wat meer over vertellen? Jazeker, vorig jaar hebben wij onze showroom geheel vernieuwd. We hebben een belevingsomgeving gecreëerd waar mensen meer beleving en inspiratie kunnen krijgen op het gebied van kantoorinrichting. Met name de ontwikkelingen met nieuwe werken, met flexwerkplekken, merken we dat mensen niet alleen geïnteresseerd zijn in alleen de producten, maar veel meer om het complete plaatje te beleven en te ervaren. Dus kunnen jullie, ik noem het even showroom, helemaal zo inrichten dat de klant een beeld krijgt van hoe het bij hem of haar op het bedrijf eruit komt te zien? Ja, zo moet je het een klein beetje zien inderdaad. Dat mensen een ander gevoel krijgen bij hoe je op een andere manier een kantoor kunt inrichten. En waarbij onze doelstelling is om de perfecte werkomgeving te creëren waar de medewerkers van onze klanten gezond, efficiënt en met plezier in kunnen werken. Ja, wat wou ik zeggen, wat is die perfecte omgeving dan? Ja goed, een perfecte omgeving is een omgeving waar efficiëntie natuurlijk een rol speelt, maar waar ook flexibiliteit een rol speelt en gezondheid en ergonomie en dat soort zaken. En dat proberen we in ieder geval allemaal onder die belevingsomgeving te laten ervaren. En aan wat voor meubilair moet ik dan denken? Wat voor inrichting moet ik denken? Ja goed, je ziet in de ontwikkelingen van de nieuwe werken steeds meer dat er ook andere vormen van zitjes worden geplaatst, lounge gedeeltes waar mensen even informeel met elkaar kunnen overleggen. Dus op dat gebied zie je dat er wel wat verandering en ontwikkeling is. Staande werkplekken ook? Nou, zit-sta-werkplekken inderdaad, dat zijn dan nota bene op het gebied van ergonomie een aspect, waarbij wij ook overigens in die omgeving een specifieke ruimte hebben geïntegreerd waar onze Ergo Studio, waar we juist ook op dat specifieke gebied de juiste adviezen kunnen geven. Heel even een hele andere vraag. Martin Cuypers, echt een Venrays naam wat mij betreft. Hoe lang bestaat jullie bedrijf eigenlijk al? Nou, wij bestaan volgend jaar 40 jaar, dus het bedrijf is in 1975 opgericht door Martin en Leonie Cuypers. Bart Everaerts, mijn compagnon, en ik hebben het in 2007 overgenomen. En nou goed, het is mooi als je ziet dat je na een overname van een bedrijf wat al zo lang bestaat, toch ook weer een ontwikkeling kunt doorvoeren. Waarbij we dus, wat ik net aangaf, onze showroom hebben veranderd en ook op een ander gebied zeg maar, ons profileren in onze bedrijfstak. En rondom dat jubileum gaan er nog speciale dingen gebeuren? Ja goed, we zijn natuurlijk wel een klein beetje aan onze stand verplicht om daar iets mee te gaan doen. Alleen in welke vorm we dat gaan doen, dat zijn we nu nog aan het bekijken. Voor de hoeveelste keer staan jullie hier op de ondernemersvakdagen? Wij staan hier voor de 3e keer, dus vanaf het begin. En nou goed, het is voor ons altijd weer een platform om relaties weer te ontmoeten, om contacten te leggen en om ons ook als Venrays organisatie op een positieve manier te profileren. En wanneer is voor jou de beurs geslaagd? Nou, die is voor mij op dit moment al geslaagd, want ik denk als je aan zo'n beurs deelneemt, dan moet je geen verwachtingspatroon hebben om te zeggen van ik wil hier direct handel uithalen. Het is veel meer het verhaal van contacten leggen en met mensen in gesprek komen. Het zogenaamde netwerken. Ja, precies, en dat lukt hier. Het is een netwerkbeurs, absoluut. Mag ik jou heel hartelijk bedanken. Voor volgend jaar al heel veel plezier en heel veel succes met de voorbereidingen van jullie jubileum. Ja, dankjewel. Oké. Erik Arts, dames en heren.